Alex de Drie, 20 december 1902, 4 november 1982. Banja-kenner, meester-verteller en zanger. Nicolaas Alexander Alex de Drie werd door zijn grootmoeder Jacqueline Sabina de Drie opgevoed. Door zijn overgrootmoeder Paulina Mijntje Wouter werd hij ingewijd in de Afro-Surinaamse tradities. Zijn onthoudvermogen, zoals hij zijn uitstekend geheugen noemde, kwam hem daarbij goed van pas. Hij wist zich te ontwikkelen tot kenner van de 7 traditionele cultuurvormen die op de plantages in de slaventijd werden beoefend: Banya, Susa, Laku, Kanga, Fayastong, Anansitori en Sokopsalem. De Drie was vooral een expert in Banya, een lied, een dansvorm. Hij was een getalenteerde zanger en een legendarische verteller van volksverhalen. Van 1976 tot 1978 had de Drie op de overheidszender Radio SRS een dagelijks programma waarin hij verhalen vertelde in het Sranantongo. De cultureel antropoloog Trudy Guda stelde 2 publicaties over hem samen. Zijn autobiografie Wantori Fumi Egi Srevi en Chi Arkitori en Bloemli zijn volksverhalen. In beide uitgaven doet de Drie zijn verhaal in het Sranantongo. In de woonwijk Sophiasluis is een straat naar hem genoemd.